de lach weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. De heksenring. Wist nog dat Beerboeloe en Sipke juster de bos gingen om de heks van Omke Willem te ziekje? Een beetje bang wien ze vol vanzelf. Heksen zijn vreselijk gevaarlijk, Sipke. Ze stinken. En ze kunnen ons omsjoenen in potten en kikkers. Leeuwt Beerboeloe. Ja, of nog volle slimmer. Denkt Sipke. Hoi! Joehoe! Ha, jongens! Hé, daar is Wieke. En ze is drok aan het werk maar een schilderij staat te zien. Ik wil een heks tekenen. Roept ze uit. Ah, leuk. Een heks. Wij zieken om een heks. Omke Willem zei dat er in het bos in wennet. Zei Sipke. Een heel gevaarlijke. Vindt Wieke. Maar toch, moet ik weten hoe een heks en ook krijgt het uit. Van mijn schilderij. Zo? En maal klaar gingen ze op pad. Een heks? Daar wordt mijn schilderij volle mooie van. Roept Wieke op tuin. Ja, al volle griezeliger. Ja. Vinden Beerboeloe en Sipke. Maar Wieke wilde niet van jaren. Zeg, daar is zo'n oude beem. Als je in de buurt geen heksen zitten, dan weet ik het niet meer. Krijgt een hele oude beem. Fluistert Sipke. Ja, wees. Heksen houden van heel oude beemen. Mompelt Beerboeloe. Wieke vindt dat ze haar net hoorstellen moeten. Wat ben jij me bang schieten, sis? Een oude beem is niet griezelig. Die is prachtig. Oh, en zeg Dennis. Roept ze uit. Waar? Stammert Sipke. Waar? Iemand Beerboeloe? Daar op dat iepenplak. Ik zeg wat het is. Ja, ik weet het. Daar, midden in de bosk, is een iepenplak. En zeg stom wat ik zeg? Wat zou dat wezen? Wist u het? Oh. Wieke liek het te weten. En Sipke en Beerboeloe. Zoenen die het ik weten? Oh. Mooi maar weer zien. En vooral lekker sliepen.